Duizenden mensen binnen naar de Jouwerkaam voor een laatste rondje over de rotonde. Het beruchte verkeersplein is de laatste sneldiekrotonde van Nederland. Voor het Oski is een heel programma optuigd. Er komen Solex op een fiets, op skielers, dravend en kuierend de laatste ronde makken worden. Ja, bijzonder. Het is prachtig. Vanmorgen hebben we het laatste hek op het dik lutsen achter de laatste auto. En ja, dat was wel een bijzonder moment. Dan hebben we een hele protégeren. Is het papier een project geweest en nu is het daadwerkelijk Safir. Het meeste verkeer riet de goede kant op gelukkig. Een aantal mensen die willen ik naar Jouwer en dat stoekelt wat op, joh. Maar iedereen moet ik even wennen, dat jij er even bij. Wat vind je van zo'n laatste dag op de rotonde? Nou, leuk. We komen even kijken, want normaal rijden we er alleen overheen. En nu kunnen we even kijken naar het materiaal. En ja, erg leuk. Je hebt toch niks, zal ik even een rondje om de Jouwer doen nog, op de rotonde? Ja, ik ben Joertje en ik denk ik wil toch nog even de laatste keer even bij de rotonde zitten. Normaal schus je maar 50 uur in en dan is het voorbij. En nou eens een keer rustig aan met de fiets. Ik vind het ontzettend positief dat hij verkeert. Want ja, er zijn heel veel ongelukken gebeurd, deerlijke ongelukken. En ik hoop dat het nou al wat beter wordt. Ik zal hem wel missen. Omdat ik het wel een mooie rotonde vond. Maar sommige mensen, ik weet het, kennen hem wel rijden of kennen hem net rijden.